We komen uit Schiedam. Ja, we zitten op de pensioengerechtigde leeftijd en wilden eigenlijk de Randstad uit. En zijn al een jaartje of 5 geleden, nou inmiddels 7 jaar geleden, is wat verder gaan kijken. En dat bracht hen naar het Veluwse dorp Nijbroek, tussen Epe en Apeldoorn. Wat wilde je eigenlijk nog meer? Maar ja, als je een jaartje geleden hoort dat ook hier en dan nog heel laag vliegtuigen over gaan vliegen. En niet 1, maar een stuk of 50 per dag. Dan zakt eigenlijk je broek af. Annemarie en Koos van der Water openden hun huis voor belangstellenden die ook wilden horen hoeveel geluidsoverlast hen te wachten staat. Daarvoor is een speciale meetopstelling geïnstalleerd door Erik Roelofsen, directeur van de stichting Geluidshinder. In de wetgeving hebben we afgesproken dat we om en bij de 1,5 meter hoogte meten. Om zo een goed beeld te krijgen van het woon- en leefniveau van de mens. Dus vandaar dat we op die hoogte meten. Onder de aanwezigen ook Jaap Kloosterziel, actievoerder van de stichting Red de Veluwe. Wij staan hier omdat hier bij Nijbroek het vliegtuig gaat stijgen van 1800 naar 2700 meter. En wij verwachten hier een enorme geluidsoverlast in de toekomst. En dat willen we graag registreren met camera's en met meetapparatuur. Dus we zijn hier om die reden. Nou, wij zijn vanaf het begin af aan tegen de laagvliegroutes geweest van vliegveld Lelystad. Dat vinden we belangrijk. We willen dat die laagvliegroutes hier vertrekken. Om 5 uur zou de eerste vlucht langskomen, maar dat liep even anders. Door een technisch mankement werd van toestel gewisseld met ruim 1,5 uur vertraging als resultaat. Maar dan komt hij om 7 uur eindelijk over. Ik vond het tegenvallen, vooral vanwege het feit dat terwijl je het vliegtuig zag en het vliegtuig verdween, je nog steeds een nabrom hoorde. Toen dacht ik, ja, maar dit is nog een vliegtuig zonder passagiers, een vrij nieuw of zelfs een spiksplinternieuw vliegtuig. Het viel mij echt tegen. Ja, dan het moment van de waarheid. U heeft alle geluid gemeten. Wat is de waarheid? De waarheid van de beide passages is dat de tweede passage beduidend harder was dan de eerste passage. Qua decibellen, ook in de beleving voor mijn gevoel. Ik was ook hoorbaar harder. Er zat 3 decibel, ruim 3 decibel verschil tussen. Het vliegtuig hield zich niet aan de planning voor stijgen en dalen. En ook leken de motoren beduidend stiller te zijn dan die van hoger vliegende toestellen. Je hoort hem nog. Of het dan nepperij is, ja, ik vind het niet helemaal representatief ten opzichte van wat het eigenlijk straks gaat worden.